3 maart, dat is niet goed, hè? Knoflook hier. Aardappeltjes. Het lijkt alsof we hier te maken hebben met een doorgewinterde vrijwilliger van de voedselbank. Maar nee hoor, deze dame helpt gewoon een ochtendje mee. Ik ben Marijke van Beukering, ik ben 49 jaar en ik sta op plek 25 van D66 en ik kom uit IJsselstein. Voor deze oud-wethouder armoedebeleid is de voedselbank in Nieuwegein geen onbekend terrein. Al hoopt ze dat die ooit overbodig is. Ja, ik vind het eigenlijk heel erg jammer dat we in Nederland mensen hebben die het nodig, ja, die afhankelijk zijn van de voedselbank. Ik vind het eigenlijk dat in een rijk land als ons land niet zou moeten gebeuren. Hoe gelijk is het speelveld als de ene ouder wel de bijles van hun kind kan betalen, maar de andere niet? Met haar partijleider Sigrid Kaag voorop wil Marijke zich inzetten voor armoedebestrijding. Dat deed ze het afgelopen jaar al in de Tweede Kamer. Is dat ook een ei? Rode ei? Nou, ik heb het idee wel. Dankzij haar inzet mogen deurwaarders tijdens de coronacrisis hun tarieven niet verhogen. Verder pleit ze voor een hoger minimumloon en een streep door alle toeslagen. Dit zijn zoveel verschillende toeslagen. Je hebt de zorgtoeslag, de huurtoeslag. Door de bomen zien mensen het bos niet meer. Dat moet makkelijker, via een nieuw belastingstelsel, vindt D66. En of Marijke voor die partij in de Tweede Kamer mag blijven, is afwachten tot na de verkiezingen. En anders? Zeg, net als ik het niet red op 17 maart, dan kom ik 18 maart hier helpen.